Een veel en een miets. De levend hulp in een huis. De miets wordt immer dat veel gerieten. Dat zijn fijn, maar dat veel kan immer wegvliegen. En de miets krijgt dat veel never te hulp. De miets die denkt en die denkt en die denkt. Wat kan ik dat doen dat ik dit veel kan te hulp krijgen? Ze zijn zo te zijn fijn. Een dag komt de miets erin en zegt dat veel. Ik heb van der die wat onderbeiden. Dat komt die uit en dat komt mij uit. En dat veel zegt, nou wel, die zijn immer fijn geweest. Wil was die mij wat onderbeiden, wat geldt dat voor mij? En de miet zegt, ja. Ik kijk zeer op naar die schmakke vaderen. Die is zeer schmakke vaderen. Zo'n schmakke vaderen wil ik ook liggen. Want die wist, ik wil die jede dag een warm brengen. En voor jeder warm wat ik die breng, schmakke vader warm, wat die vreten kost, geeft du mij eine van die schmakke vaderen. En dat veel denkt een beetje. En dan denkt ze, dat wordt fijn zijn. Dan bruk ik niet meer ramvliegen en zitten nog warm. Dan kan ik hier dus zetten, de warm komen hier aan. En dan kan dat schmakke vaderen. Wat wordt dat den eine vader geven? En ze bereden dat ze dat. De eerste dag komt er iets erin. Schmakke, grote, dikke warm. De veel vraagt ihn op, rit zich een vader uit en valt hij, laat hij opvallen naar de niets. Zo gaat het een dag, nog een dag, nog een dag. Iedere dag kijkt het veel en schmakke warm. En iedere dag rit de veel zich een vader uit en geeft hem niets bij. Maar het veel maakt dat niet, dat de vader een beetje wordt. En nu een lange tijd komt er niets een dag doen in en heeft geen warm met. En het veel zegt, wat van jou, wo is mijn warm? En de miets, onveel zaaien, springt op dat veel op. Dat veel wil proberen weg te vliegen, zoals gewoonlijk. Maar heeft geen vader meer, dat kan niet. Dat is gebonden, dat is vast. En de miets vraagt het veel op. In Johannes kapitel 10, vers 10 zegt Jezus, der Satan, der Feind, der komt zum Stehlen, zum Anbringen und zum Verstieren. Zoveel mal beeldt der Satan, der Feind uns an. Een klein beetje dit, een klein beetje dat, een klein beetje borat niet. Eine vader op einmal uitrieten, dat borat niet. Aber dat passiert krijg zo. Hij is gekomen zum Stehlen, zum Twermerken, zum Doodmerken, zum Verstieren. Hij wil ons mensen, en besonders ons Kinder Gottes, verstieren, Twermerken, von Gott wegkriegen. En dat deed hij met ons aanbeelden, dat een klein beetje zin borat niet. Aber dat passiert krijg zo, als men dat wil. Eine vader op einmal fällt drauf, dat we gebunden zijn, dat we niet meer weggaan. Lieve vrienden, we hebben een denkheel. De Satan komt hem aanschmieren. De wird die vielleicht een schmakke dikke warm aan. Maar die zegt ihm niemals, dat zijn ziel is, die een vader auf te rieten en te laat die een hel te krijgen, die te verstieren. Mag Gott ons wijsheid geven, kracht en moed, zich geven en uit tijden, dat we geen bestaan blijven, wanneer we verzoeking zijn. Dat we niet bijgeven aan onze vaderen, eind bij eind uitvallen en te laat verloren worden. Mag Gott die zeggen.